Welkom leerlingen van HAVO 5 en VWO 6. Welkom bij dit examen uit 2023, zoals je daar ziet. En dan tijdvak 2, zoals je ook daar kunt zien. En het gaat om vraag 4. E pregunta. In het Atlantische Handvest, Atlantic Charter in 1941, een besluit van onder andere de Amerikaanse president Franklin Roosevelt, werd bij de Europese mogendheden aangedrongen, aangedrongen om na de oorlog afstand te doen, después de guerra. Aangedrongen om afstand te doen van hun koloniën na de oorlog. Estaba aquí en un mundo libre de dominación colonial. Hij, president Roosevelt, wilde een wereld vrij van koloniale overheersing. Dan de echte vraag, leg uit in hoeverre, in hoeverre het Atlantisch Handvest invloed heeft gehad op de staatkundige ontwikkelingen, het desarrollo politico, van de toenmalige Nederlandse Antillen, Antillas die tempo e. Dus leg uit in hoeverre het Atlantisch Handvest invloed heeft gehad op de standkundige ontwikkelingen van de toenmalige Nederlandse Antillen, Antillas die tempo e. Ja, dus je moet uitleggen hoe het Atlantisch Handvest invloed heeft gehad op de staatkundige ontwikkelingen van de Nederlandse Antillen na 1941. Hiketa e contesta pa pregunta aqui. Je moet uitleggen, dus dat moet minstens zijn in 2 zinnen. Zin 1. Omdat Nederland het Atlantisch Handvest ook had ondertekend, també tabetin firma, sprak koningin Wilhelmina, die zie je hier, op 7 december 1942 haar beroemde radiorede uit. Dat zie je hier op de foto. Het wordt ook wel genoemd de Decemberrede. Dat is ook wel de naam, een rede, significa een speech, een declaration, riba e radio. In deze radiorede, de Decemberrede ook wel genoemd, zegde de koningin de Nederlandse koloniën een grotere zelfstandigheid toe. Dus Reina Wilhelmina apprimenti i koloninan Hollandes una autonomia más grande debi na el firmamento di Carta Atlantico. Dat is dus veroorzaakt door het Atlantisch Handvest. Dus in deze radiorede zegt de koningin de Nederlandse koloniën een grotere zelfstandigheid toe. Ayo, itekirato.